gaat het over een kip of een paard met een staart. Heel hoog in de lucht, draai nu met je poeze staart heel snel in het rond en stamp dan met je poeze pootjes op de grond. Bananen, hè Wil? Jij komt zo vaak om een banaan. Jij zal ook weer zin hebben in een lekker sappig banaantje. Want dan word je groot en sterk en krijg je sterke tanden van. Een vouwen sok voor de smaak en een vieze onderbroek. Hey! Een bakken taart, een chocoladetaart. Ja!